We hebben een Campina boerderijdag, dus Friesland Campina organiseert het allemaal en wij stellen ons bedrijf open en ontvangen de mensen en laten zien wat er op een boerderij allemaal gebeurt. Ja, en wat gebeurt er hier al hier op Björkerije? Nou ja, wij zijn boer, dus wij melken. En daar gebeurt van alles omheen natuurlijk om koeien melk te laten geven. Het voeren, het weiden, het weidevogelbeheer. We vangen nog wat ganzen op die ons gras opeten en dat soort werk. En nou, dat zo'n beetje. En dat laten we de mensen allemaal even zien. En is de Björkerije ook toekomstbestendig? Daar ga ik wel van uit. Ja, dat is, nee, we hebben een nieuw bedrijf. Hè. We zijn eigenlijk van het eiland afgekomen met onze melkkoeien. In 2021 zijn alle koeien hier naartoe gegaan. Of de laatste eigenlijk. En ja, daar hebben we een heel nieuwe stal en alles erop en eraan. En volgens mij zijn wij nu klaar voor de toekomst. Ze kunnen hier in ieder geval alles bekijken wat wij hier op het erf hebben. Ze kunnen bij de koeien langs. De veearts die staat met een paar koeien. Dan kunnen de mensen aangeven hoe de koe in elkaar zit. Hè, wat te leren. En verder zijn allerlei activiteiten voor de kinderen. Hè. We hebben een springkussen, een stormbaan, schminken, knutselen, noem het allemaal maar op. En verder we lopen hier als vrijwilligers rond en als boeren om wat te vertellen over het boerenleven.